Gistermiddag werd tijdens de jeugdzitting van de Hazekeutel het jeugdtrio gepresenteerd. Het was een drukte van belang in de foyer van de Venraayse Schouwburg. Voordat het jeugdprinsentrio bekend werd gemaakt, was het eerst de beurt aan het jeugdboerenbruidspaar. Dit jaar komt het duo van schutterij het Zandakkergilde Sint-Jan Venraay. Tieme Lamers en Ilse Krijnen zullen op dinsdag 12 februari in de onecht verbonden worden. Gefeliciteerd, jullie zijn het jeugdboerenbruidspaar van 2013. Hoe is dat? Leuk. Ik vind het leuk om te feesten. Gewoon losgaan en zo. En zijn jullie nou ook echt verliefd op elkaar? Nee. Nee, ik ben niet anders. Ik ben ook niet anders, maar ja. Wel zin in de carnaval? Heel veel zin. Ja. Want ik doe het vorig jaar deed ik het ook heel veel en zo. Dus ik ga het gewoon leuk maken. Ook werd gisteren de Orde van de Hazekeutel uitgereikt. Het beeldje werd dit jaar overhandigd aan Wim Lense. Hij zet zich al jaren in voor de Venraayse jeugd. Wim voelt zich vereerd met het ontvangst van de orde. Geweldig. Vooral voor degenen die in de organisatie ons helpen. En het is eigenlijk een beloning voor kindervakantiewerk. Zo zie ik het tenminste zelf. Wim was jarenlang jeugdleider en bestuurslid van de jeugdcommissie bij SV Venraay. Daarnaast was Lense penningmeester en voorzitter van kindervakantiewerk Venraay. Wim haalt hierbij veel voldoening uit het werken met kinderen. Het leukste is het genot van de kinderen. Hoe je ziet dat de kinderen genieten. En de oorsprong van kindervakantiewerk was dat het voor minder draagkrachtigen was. Dat hebben we ook geprobeerd om de contributie altijd, of de bijdrage heel laag te houden. Dus je ziet ook een hele grote deelname. En je ziet gewoon kinderen genieten van de week. En na een goochelshow van Magic M was het dan zover. Het Prinsentrio kwam op het podium om het jeugdprinsentrio te onthullen. De op 29 juli 1998 als zoon van John Kessels en José Kessels, geboren jonkheer Johannes Coraline Maria Kessels als Roel de Noster. De Hazekeutels vieren dit jaar dus carnaval onder aanvoering van prins Roel Kessels. Hij wordt bijgestaan door de adjudanten en twee goede vrienden Mike van Gaal en Dani Litjes. Hoe kennen jullie elkaar? Van school en van voetbal. Want jullie voetballen samen? Ja, Dani en ik voetballen samen en Mike van school. Jeugdprins Roel speelt daarnaast gitaar en doet aan zaalvoetbal. De sportieve jongens hebben al veel zin in de carnaval. Wat voor carnaval gaan jullie ervan maken? Ja, een biestig mooi hè. Wat is jullie motto? Komt een Hazekeutel uit de hoed, is een gooi leven goed. Iedereen in de zaal kon na afloop van de bekendmaking het trio feliciteren. Op zondagmiddag 10 februari om 4 uur heeft iedereen nog de gelegenheid om een handje te schudden. Dan houdt de jeugdprins zijn receptie in de jeugdtent op het Henseniusplein. De afgelopen weken kwam het ene na het andere BN'er-koppel in het nieuws. En allemaal met dezelfde reden. Ze gaan uit elkaar. Raphaël en Sylvie van der Vaart, het voetbal-echtpaar Boularoes en nu ook Ton en Helene van Rooyen. Alle drie de huwelijken zijn kort na elkaar op de klippen gelopen. En dat allemaal net na de feestdagen. Maar dit is niet alleen in BN'erland het geval. Juist in het begin van januari wordt er door het hele land meer beroep gedaan op scheidingsadvocaten en adviseurs. Wij hebben er ook mee te maken, eigenlijk meteen 2 januari toen ik weer begon met mijn werkzaamheden na de feestdagen, had ik die dag eigenlijk al wat 3 nieuwe echtscheidingsmeldingen binnen. Dus niet alleen in BN'erland, nee. Hoe komt dat? Nou, ik denk dat mensen met de feestdagen meer bij zinnen komen. Er gaat natuurlijk meer plaatsvinden in familieaangelegenheden. De frustraties lopen wat meer op. Ik denk door het jaar heen kan men zich toch wat meer wegcijferen of onderdompelen in het werk, in hobby's, in sport. En met name de dagen dat je toch wat meer met je familie en schoonfamilie rondbrengt, komen de ergernissen eigenlijk meer naar boven. Niet alleen in januari is het topdrukte bij de scheidingsadvocaten en adviseurs.
Ook na de zomervakantie komen veel echtparen om te scheiden. En in Limburg is het ook erg druk bij de kantoren na de carnaval. Maar niet alleen de tijd van het jaar heeft invloed op het aantal echtscheidingen. Ook de crisis heeft duidelijk effect op de gezondheid van een huwelijk. In eerste instantie door de schulden die op dit moment toch veel mensen hebben. Dus doordat de huizenprijzen onder druk staan, de financiering op de woning hoger is dan de waardewoning. Zullen mensen proberen om langer bij elkaar te blijven, maar uiteindelijk gaat ook die schuld meewegen in hun relatie. En zullen ze toch uiteindelijk tot een echtscheiding overgaan en beide mogelijk met de restschuld blijven zitten. En de getallen liegen er niet om. In 2012 strandde iets meer dan 1/3 van de huwelijken. Hoeveel koppels in 2013 niet meer door één deur kunnen, weten we natuurlijk aan het eind van het jaar pas. Maar een goed begin is in ieder geval dus al gemaakt. Het is winterwonderland in Nederland. Ook in Venray is het afgelopen dagen bijna overal wit. De sneeuw levert een mooi plaatje op en zorgt voor sneeuwpret. Maar voor werknemers is de sneeuw ook lastig. Files, te laat op je werk komen en uitglijders maken met je fiets. Voor de politie zorgt het sneeuwlandschap ook voor andere werkomstandigheden. Met nadelen, maar ook bijzondere voordelen. De voordelen die we daarbij hebben is de sneeuwval, het witte goedje wat mooi uit de lucht komt en op de daken komt te liggen. Dat geven we ons aan op het moment dat wij zien dat er daken zijn waar geen sneeuw ligt. Dat of die woningen echt heel slecht zijn geïsoleerd, maar voor ons kan het ook betekenen dat er mogelijk een hennepkwekerij kan zijn. Hebben jullie al de afgelopen dagen zoiets ontdekt? Nou, gisteren zijn wij met een heel aantal collega's de wijken in geweest. En er zijn een paar adressen geweest waarbij wij mogelijke indicatie hebben, mogelijk zeg ik daarbij, dat dan wel eens een hennepkwekerij zou kunnen zijn. Dus die adressen gaan we nader bekijken, gaan we nader onderzoek op doen. Niet alleen de politie is alert op de daken, ook burgers kunnen helpen bij de zoektocht naar hennepkwekerijen. Als je buurman een compleet sneeuwvrij dak heeft, kun je via Meld Misdaad Anoniem aangeven dat dit het geval is. Maar naast de sneeuwvrije daken is het witte landschap ook op een ander gebied nuttig voor de politie. Ja, bijvoorbeeld bij een inbraak die gepleegd is en we komen er snel bij en dat er mogelijk sporen, voetsporen in de sneeuw zijn. Dat de dader is weggelopen. Dan kunnen we vaak ook al kijken van met hoeveel en welke richting, et cetera. Maar ook voor de politie levert de sneeuwval zeker nadelen op, die voornamelijk te maken hebben met de verkeersveiligheid. De gebruikelijke route, dat is zo'n beetje de route van de bus, die is redelijk. Alleen kom je in de binnenstraatjes, in de wijken, dan ziet het er slecht uit. Of dan kan het er slecht uitzien en dan is het gevaar voor het verkeer. Met name de fietsers, de brommers, tweewieligen, dan kun je nog wel snel onderuit gaan. Om de verkeersveiligheid te waarborgen is het belangrijk dat iedereen zijn auto goed ijs- en sneeuwvrij houdt. De politie waarschuwt, want als je gecontroleerd wordt, kan een boete al snel oplopen tot €220. En daar kan je heel wat ijskrabbers voor kopen. Een jaar geleden werd definitief besloten dat de jongeren van Venray een plek krijgen in een nieuw jongerencentrum op de Wieën. Nu een jaar later is het nieuwe jongerencentrum weer een stap dichterbij. De architect heeft de tekeningen klaar en de bouw kan snel van start gaan. Een positief bericht voor de stichting Poppodium, die zich al lange tijd inzet voor een plek voor jongeren. Ja, het is natuurlijk geweldig nieuws. We hebben daar al jaren voor gestreden om nou uiteindelijk ons eigen jongerenhonk te krijgen. En nu gaat het echt gerealiseerd worden, dus dat is natuurlijk supergoed nieuws voor ons. De bedoeling is dat het jongerencentrum eind dit jaar de deuren opent. Het Poppodium is op dit moment gevestigd in de oude kantine van Sporthal De Wetteling. Hier kunnen zij tot eind juni inblijven. Het Poppodium heeft dan dus een tijd geen onderkomen. De stichting heeft nog niet bepaald wat zij in die tijd als overbrugging gaan doen. Ja, we hebben dan inderdaad een overgangssituatie. Ja, dat is een beetje gissen wat we daarmee gaan doen. We kunnen eventueel de invulling van onze activiteiten elders laten plaatsvinden. Dus bijvoorbeeld in een kroeg of in een zaaltje in Venray. We hebben al verschillende aanbiedingen, dus we zouden eventueel elders ondergebracht kunnen worden. Anderzijds willen we de tijd ook gewoon nuttig besteden om ons goed voor te gaan bereiden op het nieuwe jongerenpand. Dus dat we meteen goed van start kunnen gaan als het er daadwerkelijk staat. De stichting Poppodium en Synthese willen zoveel mogelijk jongeren ook daadwerkelijk betrekken bij de invulling van het centrum.
Daarom hebben zij verschillende participatieactiviteiten. Nou, ten eerste hebben wij een website, dus gericht op jongeren die daar eventueel hun ideeën kunnen gaan droppen. Die willen we dan gaan verwerken zeg maar, in het nieuwe te bouwen pand. En daarnaast gaan we ook een festival opzetten, samenwerken met Synthese. Een participatiefestival zou je het kunnen noemen. Het heeft nog geen echte werknaam. En daar gaan zeg maar, allemaal jongeren een ding kunnen doen. Die kunnen gewoon uitgenodigd worden, eventueel ideeën aanbrengen of eventueel als bandje of als poëet, noem het maar op. Iedereen mag daar zeg maar, zijn ding komen doen. En daar proberen we dan jongeren mee te mobiliseren. Bijvoorbeeld ook achter de bar te zetten, kijken wat het is om echt in een OJC te werken tijdens het festival. Over het participatiefestival zal binnenkort meer bekend worden. Het open podium zal in ieder geval in maart gehouden worden.